als Nederland scoort, wat doen we dan? Jongens, 1, 2, yeah! Yeah! We gaan weer helemaal oranje, alles. Alles gaat oranje. Nederland natuurlijk weer, gaat voetballen. Ja, alles moet gewoon weer oranje natuurlijk. We zijn nog niet klaar, want we zitten nu pas op de 5%, 10% ongeveer. Dus we hebben nog 90% te gaan, dus hebben we nog wel wat te doen. Holland! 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 De Honda. Deze steenring. Hoe gaat moet die? Dat hele plein wordt versierd en dan vanaf maandag gaan we al de vlaggetjes niet hangen. Dus dan gaan we om de 25 kilometer beginnen. We zijn natuurlijk uitgeroepen in 2014 de mooiste Oranjestraat van Nederland. En dat gaan we nu verbreken natuurlijk. We gaan ons eigen verbreken. Gewoon, we gaan nog mooier, nog extremer. Jongens, ik zou zeggen, versier alle mooie straten. Want dat hoort in Den Haag helemaal. Sowieso Den Haag. Maar ja, mooier als ons wordt niemand. Wat betekent dit voor de straat, voor de buurt? Ja, heel veel. Samenhorigheid, gezelligheid. En vooral met die corona, kut corona, ja, is het helemaal top toch. Mooie keten niet hebben, een beetje vrolijkheid. Na al die bijna 2 jaar in die kutzooi te zitten eigenlijk. Nou, hier hebben we er van 100. 100. Elke keer als Nederland in gaat dit ding aan. En dat ding gaat aan.